Vandaag leer ik jullie hoe je de schijnbanaan kan overwinteren. Goeiedag lieve mensen en welkom terug bij Jaspers Moestuinmagie. Laten we beginnen. Allereerst nemen we een mes, broodmes, en snijden we de bladeren van de plant af. Ik snij zelf het liefste de bladeren van onderaf naar boven. Dit voorkomt dat de wond ervoor zorgt dat het water naar binnen loopt. Het komt namelijk vaak voor dat de vorm van het blad ervoor zorgt dat er vocht aan de binnenkant ontstaat. En dit willen we voorkomen, want als dit vocht de hele winter erin staat, dan gaat die plant wegrotten en dat willen we niet. Dus we snijden eerst alle bladeren eraf. En daarna gooien we het water er gewoon eventjes uit. Dit kan heel simpel door de pot om te keren. Hier zie je eerst nog even goed dat water waar ik het er net over had. Ja, het druppelt er gewoon in. En als dat de hele winter erin staat, ja, dat gaat gewoon geheid fout. Dus daarom, we willen dat water eruit hebben. En we willen er ook voor zorgen dat het niet meer terugkomt. Dus eerst gooien we hem even mooi leeg. En dan halen we snel die pot eraf. En dan gaan we aan de wortels werken. Het is namelijk zo dat de plant, de schijnbanaan, deze wortels niet nodig heeft in de winter. Dus hoewel dat misschien zonde lijkt, want het zijn er heel veel en ze zijn echt prachtig, ja, ze moeten er toch vanaf. Want in de winter heeft hij er niks aan, ze drogen uit. De plant die droogt eigenlijk een beetje in de winter. En als die wortels indrogen, dan zijn ze dood. Dus de wortels die gaan sowieso kapot, dus we kunnen ze net zo goed nu alvast afhalen. Dat scheelt gewoon heel veel gedoe, voorkomt kans op rotten, voorkomt kans op schimmel. Het is gewoon beter voor de hygiëne en daardoor de gezondheid van de plant. Als we zoveel mogelijk wortels eraf hebben gestoken, eraf hebben gehaald en ja, gewoon op alle mogelijke manieren los hebben gemaakt, dan kunnen we er daarna nog ervoor kiezen om met water deze eraf te spoelen. Nadat we zoveel mogelijk aarde hebben verwijderd, kunnen we alle wortels er nog eens een keertje extra afhalen met dat broodmes wat we er straks ook hebben gebruikt voor de bladeren. Maar het is het handigst om hierbij eerst zoveel mogelijk aarde te verwijderen, want je wil voorkomen dat steentjes of stukjes aarde of wat dan ook ervoor zorgen dat je mes hartstikke bot wordt. Nou ja, als je zoveel mogelijk eraf hebt gespoeld, dan is het dus tijd om het eraf te gaan snijden. Dit doen we eigenlijk gewoon rondom de gehele kluit. De plant, zijn wortels gaan toch kapot in de winter. Dus laten we maar gewoon zoveel mogelijk verwijderen. Dat scheelt heel veel gedoe. Want alles wat kapot gaat, kan gaan rotten, kan gaan schimmelen. Dus als er zoveel mogelijk alvast vanaf is, dan is er ook minder kans dat die plant kapot gaat. In plaats van gezond overwintert. En het hele doel is natuurlijk gezond overwinteren. Dus we halen alle wortels er vanaf. Of nou ja, voor zover als dat lukt dan. En dit wormpje, ja, die halen we er ook uit. Want de aarde droogt uit, dus hij ook. En dan mag hij naar binnen. Hou hem bij een koele temperatuur van ongeveer 10 graden en zet de plant op de kop. Want dat vocht wat we aan het begin zagen, ja, dat gaat nog een beetje uit die bladeren eruit zweten. En dan hoopt zich dat alsnog op. Dus we laten hem nou eerst zo'n 4 tot 6 weken op de kop staan. Dan kan al dat vocht eruit lopen. En dan pas zetten we hem rechtop in de pot. Als die rechtop in de pot staat, dan mag die daar tot maart in blijven staan, zonder aarde erbij. Dat is gewoon niet nodig, want ja, hij is nu in winterrust. Maar als het dan eenmaal maart is, dan gaan we hem wel oppotten. Dan laten we hem nog tot mei binnen staan en pas in mei zetten we hem mooi weer buiten neer. In maart gaat de temperatuur vaak omhoog en dat is perfect, want in deze periode mag hij bij ongeveer 15 graden staan. En stel nou dat jouw plant zo klein is dat je hem nog steeds op kan tillen, dat je de pot op kan tillen en hem binnen kan zetten. Ja, dan kan je ervoor kiezen om hem gewoon lekker naar binnen te halen op de dagen dat het vriest. En zolang het niet vriest, dan zet je hem gewoon buiten. Want deze plant kan hele lage temperaturen hebben. Zolang het niet vriest, kan die buiten blijven staan. Maar ja, als de plant op een gegeven moment heel groot is, na een paar jaar, dan is dat onmogelijk. Dus dan moet je wel voor die eerste methode gaan. Hartstikke bedankt voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer.